Mabel. Kom eens. Kom eens even. Hé, broeken. Kom maar, pap. Ja, goed zo, hè? Goed zo, jongen. Kom. Goed zo. Ja, goed zo. Oh, wat heb jij? Wat heb jij daar? Oh. Dus ja. Ik heb altijd een fotostijl mooi. Vooral maar als de zon opkomt is het licht het mooiste. En jongens verzeld, maar doen we geen de zon. Zo hé. Het begint maar en uiteindelijk jongens dat de zon onder gaat. Ik mooi een fantastisch plak. Het is puur genieten hier, elke dag weer. En wat doe je dan met die foto's? Ja, nou ja, dat ben wel meer die dat vrij. Ik heb al een paar toest. Ik heb een computer natuurlijk. Ik zet ze wel op Facebook. En ik heb nog wat mensen die dat heel leuk vinden. Oudere mensen die er net maar uitkomen. Uit de hoes, die vinden het schitterend. Dag Max, dit is Max. Die komt maar eens altijd voorbij. Dan mag ik mooi praten. Ja pap, ik ken niks meer, het is op. Het is op schat. Nee. En wat zet hij jou dan op een foto? Max Biegeliek ik? Ja, Max zet er al tegen keer op. Hij is weer, hij heeft even zo. Nou, kom maar. Hey jongens, hey. Hey. Hoe komt een lap? Hè? Hoe komt een lap? Oh ja, even onderweg nou, even fietsen met Lars. Ja, dat is Grumpy, dat is die oude zagerijn. Of dat jonge zagerijn is het eigenlijk, maar ik had hem al zien. Nou lijkt hij net niet in de zon, zie je dat Johan? Die achterste. Dat is mooi staat hij nou, dat ligt op zee. Ja. Ben je hem nou concurrenten? Nee, wij zijn vrienden van elkaar. Hè. Wij komen elkaar regelmatig teugen. Hè, hier en daar. Nou ja, Eusie is meestal wat vroeger dan mij, want die heeft een hondje en daar gaat hij dan even met de pier uit. Maar, nee, maar wij zitten samen dus ook in het comité visserijdagen. Nu 10,5 keer van elkaar natuurlijk vrij goed. Hè. Wij zorgen dat Harlingen dus elk jaar weer voorzien wordt van een mooi feest. En die foto's, ja, daar hebben we elkaar wel een beetje in vonden natuurlijk. Want ik zie wat hij maakt, hij ziet wat ik maak. We zetten dat allebei wat op onze pagina's. En steeds meer mensen die krijgen wat niet aan. En die zien dan even en die reageren dan even. En dat is natuurlijk wel leuk. Even kijken, je lucht. Ja, We kijken aan de... ach man, ik ben er. Ja, ik vind het zo mooi. Goeie! Hallo. Wat ben je mond dan? Eten. Pauze vieren. Je gaat dus massaal naar de supermarkt, hè? Ja. Eten halen, hè? En wat heb je hem dan? Broodje. Broodje hamburger. Nee, pasta. Pasta? Maar dan haal je hier een broodje pasta. Nee. Nee, maar... Hier lekkere dingen. Zoals? Chips, koekjes, snoepjes. En steen je een paar lekkere dingen? Nee. Nee. Nee, echt niet. Hoe kan dat nou dan? Ze zijn gewoon niet knap. Ze zijn niet knap, ze zijn hier niet leuk. Het is gewoon, ja. Nee. Maar hoe moet dat nou? Loop je nou de rest van je leven alleen? Nee, ik ga wel naar een andere stad of zo. Haal liggen. Nee, ik ga naar de grote stad en dan scootdown verder. Nee, Amsterdam of zo. Ja. En je had het voor ik of hoe zou dat je noemen? Nou? Ik heb wel een vriendje. Ja, staat 80. Hoi. Wat is het?
De beste vriend van haar. Ja. Nice. Ja. Maar het is wel gezellig. Ja hoor. Heel gezellig zo. Mooi. Nou, succes met de zoektocht. Ja, bedankt. Autumn leaves under frozen souls, hungry hands turning soft and old. Jongens, het is een leven, meest kunnen het niet doen. Goed ze wij beleven, het is net gewoon. En over sterren letter, dan lezen wij verdeer. Maar hel je bij je kuske, dan vergeten wij dat net. Ik denk voor de hele provincie dat we Oranje hier wel zoeken hadden dat we een leuke februari maand horen hij met elkaar. En het is natuurlijk nog steeds jammer dat het krek met Troggie. Maar ja, het keer van het hier zou weer nou. Hij in 84, 86 was jongen, het keer staat 2 keer, dus waarom net? Ja. En ben je er al een beetje klaar voor? Ja, we doen het best. Hè? We proberen altijd alles op varie te houden. Dus ja, op het moment dat het koud wordt, dan zorgen we wel dat we klaar zijn voor de drukte. Want dan kan het hut gaan? Ja, dan gaat het heel hut. Want dan ben je in het hele land maar één ding bezig en dat is de Alverstedentocht. En dan, ja, dan gaat alles wordt verkocht. Vlaggetjes, ballon, je kunt ze niet verzinnen natuurlijk, muts en sjaals. Dus dat heb je oude en winter ik gewoon? Dat heb ik oude en winter ook gewoon, ja. Dan weet soms 11 uur 's nachts, maar dan gaan we wel terug. Dat ging wel goed. Ja, hè? Ja. En dan moet eurotekens in eigen de bol inpakken? Eurotekens in eigen, ja. Ja, absoluut. Voor Safir die nog hier moet winnen dan, hè? In die tijd. En bedenk je zelf ook producten? Ja, ik krijg natuurlijk wel eens wat tips en ideeën van, goh, hij dit ook of hij dat ook. Nou, dan probeer ik wel altijd om te zien van, hey, ken ik dit wat mooi? He, dus ik ga al hier ga ik Friese strandjurkjes maken en bikinis, tankinis. Nou, Fries plakboon hebben we verschillende vaccinelichtjes. Fries plakboon? Fries plakboon, ja. Hoe ziet dat eruit? Dat ziet er zo uit. Hartstikke handig om een cadeautje mee in te pakken. Hoe je net een prutsen maar lint en dit blijft direct zitten. Je bent een genie. Dank je.